Ja, meisje, wat wie het doet, een fantastische dag. Het wie een skinloft, wie blauwe loft. En daardoor heb ik een mooie dag met temperaturen tussen de 23 en 27 graden in Friesland. Een mooie dag om er even op uit te gaan, even het wetter op te zien en te rusken of even uit te stromen. Het waar dat zal wel stadig wat verhoren de komende dagen. Eerst even naar Joenen vannacht. Dan heb ik nog flinke opleiding staan. Het wordt dus een graad of 13 tot 15. Misschien hier en daar al een beetje bewolking. De wind is zwak tot matig en die komt dit noordesten. Dan hebben we mooi in eerste instantie een heel mooi waartype. Weer een skinneloft, maar staat gewoon al wel wat bewolking. Vooral in de midden, dan neemt die bewolking wat daar. En dan hebben we nog wel een hele brodske dag. Want de temperatuur die zal flink oprennen naar een graad of 26, 27. En misschien wel 29 graden in het zuidoosten van Friesland. En het heeft alles te krijgen maar de warme lucht die van een front uitkomt, onze kant op komt. Maar een zuidwestelijke wind. En later op de dag draait hij naar het westen tot noordwesten. Ik heb een droege dag staan, want ik verwacht dat de tongerbuien pas in de joen en de nacht komen. En dan zullen dat enkele tongerbuien wezen, de meest actieve buien in zuidelijk van ons longens. En dan het fruitjoch. Ja, dan hebben we toch wat oorwaartype als wat we de oude dagen hoorn hebben. Maar ik denk dat er wel zeker de positieve momenten binnen. Maar droogwaar, zinnen en temperaturen toch net eens aardig. Sneeuw en snijn, een enkele bui, een temperatuur van 21 graden. Men je hetzelfde waarbeeld, een enkele bui, een temperatuur om de 19 graden heen. En dan wel wat meer wind uit het zuidwesten. En zodat het nou zit, beziek het hege drukgebied. Later in de weken wel weer wat positief waar naar u staat te brengen. Nog een offertje verder.